De Alversterrevereniging wordt begin november af van ijsmaster Jan Oostenbrug. Reden zo wijze Oostenbrug zijn dubbelfunctie als voorzitter van de Friese IJsbond en ijsmaster van de Alversterrevereniging. Het bestuur van de Alversterrevereniging zal vanmiddag een reactie aan op de kwestie. Ondeputeerde Hans Konst ben vanmorgen goed zo'n 300 handtekens aanbeen sinds de komst van een Wiemoenenpark in de IJsselmar. Zo'n 90% van de inwoners tussen Makkum en Hilpen zou het zien wezen. Oer een jellier zal de steden haar uitspreken over het park, maar het Riek had het laatste woord. Skilgers Kwalbein moet een reisvergoeding krijgen, vindt de gemeente Skilge. Zo'n 25 Kwalbein reizig je alle dagen op en del naar Ljouwert of Haas. Wethouder Teun de Jong wil de kosten voor een pad vergoedje, omdat het onderwijs toegankelijk blijven moet van mensen met een Lietse beurs. Er zijn al meer dan 800 aanvragen voor de energiepremieregeling van de provincie. Particulieren kunnen €2400 subsidie krijgen als ze haar wenten isoleren, zinneboilers aanschaffen of oerstappen op bijgelijks iertwarmte. Het is ook een maatregel om bedrijven meer werk te jan. Joen en vannacht droeg, bewolkt en het wordt om de 1 graden hinnen. Morgen meest droeg waar, maar bewolking en uiten troch zinnen. Een matige noordwestenwind en het wordt 10 graden.